De Ljouwerter Kranten, het Fries Dagblad, Omroep Friesland, GPTV. Frieske media concurreren oor vaak de tinten uit. En voor de diversiteit van de berichtjouwing is dat soms maar goed ek. Maar van Veenster op Friesland maak je de fjouwer media een uitzondering. Een platform over cultuur in Friesland onder ien.frl URL. In het hart van de provincie vanuit de oude Veenzenis van Ljouwert. Van oeral op Skilge ont slam poetry. En van Grutte Pier ont de ziektocht naar het DNA van Ljouwert. Veenster zet het op die desktop, mobiel en tablet. In tekst, lood, beeld en nieuwe combinaties daartussen. Animaties bij geliks. We volgen de onrin naar culturele haatstad van Europa in 2018, maar willen daarnaast uitgroeien tot het cultuurplatform van de provincie. Een plak dat je in nieuwe vertelvormingen kunt komen kennen met bekende en minder bekende schreeuwers, kunstenaars en artiesten. En een plak dat je met dit soort van explainer-video's zaken te weten komen waarvan je het bestaan nog net eens wisten.